Dag allemaal. In dit filmpje, een vervolg op het vorige filmpje, gaan we het weer hebben over de tijd van de wereldoorlogen. En nog dieper in gaan we op het einde van de 19e eeuw en op de oorzaken van de Eerste Wereldoorlog. Ik heb er al een beetje over verteld, maar we gaan er nu dus dieper op in. En daarom heet deze dia ook de tijd van wereldoorlogen, #spanningen in Europa. Et tempo di guerra mondiale tensional. Ja? Spanningen. De landen konden het niet zo goed met elkaar vinden eind 19e eeuw, begin 20e eeuw. Hoe kwam dat dan? Nou, eerst moet je iets weten over de industriële revolutie en de industriële samenleving. Daar hebben we het over gehad. Steeds meer mensen werken in fabrieken, steeds meer arbeiders, en steeds meer grote steden en vervuiling, zou je ook kunnen zeggen. Ja. Daarmee komen ook nieuwe vervoersmiddelen kijken. Op deze foto uit Londen, aan het einde van de 19e eeuw, zie je nog heel veel paarden en wagens. Ja. Maar na verloop van tijd komen er nieuwe vormen van technologie op en nieuwe vervoersmiddelen, zoals de auto. De eerste auto's gingen heel langzaam en zagen er op deze manier uit en verschenen in Engeland en later in de rest van West-Europa en nog later in de rest van de wereld. Ook waren er nieuwe communicatiemiddelen. En met die communicatiemiddelen bedoel ik dat mensen elkaar konden gaan bellen over lange afstanden. En vroeger waren er dames zoals deze die je aan de lijn kreeg. En dan moest je zeggen wie je precies wilde bellen, wie je aan de lijn wilde hebben. En dan werd het voor je geregeld door de stekkertjes precies in de juiste gaatjes te doen. Ja, zo ging dat toen. Nou, dat veranderde de wereld in die tijd, eind 19e eeuw. Massaproductie in kolonies. Dat komt ook eind 19e eeuw. In diezelfde tijd van industrie, opkomst van fabrieken, opkomst van vervoersmiddelen, opkomst van communicatiemiddelen, komt die massaproductie. In West-Europa verbeterde dat het leven van de mensen. Stofzuigers, later ook koelkasten, allerlei materialen en apparaten voor in huis om het huishouden makkelijker te maken. Maar die kolonies werden ook belangrijker, want men haalde daar grondstoffen vandaan. Recursio naturale. Ja, grondstoffen die bijvoorbeeld ook voor de wapenindustrie dienden. Dus het waren niet alleen maar huishoudelijke artikelen, artikelen voor in het huishouden. Er werden ook gewoon steeds meer op grotere schaal wapens gemaakt. Nou, dit is een foto van de raffinaderia. Die werd ook rond 1910, 1912 werd daarmee begonnen, zoals je hier ziet. Om de andere landen van olie te voorzien. Ruwe olie te verwerken tot olie voor in de auto's en vooral ook in de oorlogsschepen. En in een andere kolonie van Nederland werd ook rubber verzameld in Indonesië. Rubber, daar kun je autobanden van maken. En rubber werd nog in heel veel andere industrieën gebruikt. En van alles en nog wat was rubber een hele belangrijke grondstof. Nou, Nederland deed dus ook mee aan die massaproductie en die kolonisatie, die grondstoffen daar vandaan halen. Nou, die spanningen tussen landen, die gingen niet de goede kant op. Landen die kregen steeds meer ruzie met elkaar. En twee landen die het helemaal niet meer goed met elkaar konden vinden, waren Frankrijk en Duitsland. En dat kwam door de verloren Frans-Duitse oorlog. Die Frankrijk had verloren in 1871. Duitsland dwong Frankrijk tot een bepaalde vrede. En het zorgde voor gevoelens van wraak, revanche bij Frankrijk. Dus Frankrijk wilde wraak nemen op Duitsland. Dat gevoel, eind 19e eeuw, van willen ze terugpakken, dat werd heel erg gevoeld in Frankrijk. En de president van Frankrijk stookte dat vuurtje ook nog een beetje op. Die maakte dat nog sterker. In combinatie met het toenemende nationalisme, dat was natuurlijk ook niet goed natuurlijk voor die Eerste Wereldoorlog. Mensen voelden zich heel sterk, voelden zich beter, superieur dan anderen. Denk aan het superioriteitsgevoel. Ze voelden zich extreem trots op hun eigen land. En zo trots dat ze zich beter voelden dan anderen, superieur. En ook dat ze het best wel voor het land wilden gaan vechten. Vechten voor je land, trots zijn op je land, maar ook een heel grote zelfoverschatting. Ja, dat is gewoon heel erg normaal. Dus toen in 1914 de oorlog uitbrak, waren best wel veel mannen bereid om voor die oorlog te gaan vechten. Nou, dat zijn een aantal oorzaken, causas, voor de Eerste Wereldoorlog. De Frans-Duitse oorlog die verloren was en een toenemend gevoel van nationalisme en een hele grote zelfoverschatting. Wij doen dat wel even.